Hallo net vrienden, wat leuk jullie kijken. En vandaag heb ik een nieuwe game voor jullie en dat is Firewatch. Firewatch is een kleine first-person game. Wat eigenlijk een beetje voor volwassenen is. Alleen, ja, ik had er echt heel erg veel goede dingen over gehoord. En het leek me echt een hele mooie game. Ook omdat hij deels geanimeerd, deels getekend is, geloof ik. En ja, hij leek me echt super mooi en super leuk om te spelen. Dus ik dacht, waarom ook niet? En waarom dat ik het dan ook niet film? Want dan is er ook een beetje wat meer diversiteit op mijn kanaal. Ik heb eigenlijk geen idee wat ik moet verwachten. Alleen ik ben er wel heel erg benieuwd naar. Dus ja, ik zeg, laten we maar gewoon beginnen. Oké, hier zo. Het schijnt een erg mooi verhaal te hebben. En ook heel erg serieus, zeg maar. Dus, you see Julia. Oké, we zien Julia. She's about your age, late 20s, laughing with well-dressed professors and grad students from nearby CU builder. You, Henry, are out drinking with your pals. You approach her. We gaan naar haar toe. You are drunk. Oké, nu kunnen we kiezen uit twee uitspraken die we doen. So, what's your, major? You're pretty. Ik ga voor deze. Deze is niet zo moeilijk. You're pretty, she says, coolly. You are not. You are a future hangover. What? You reply, confused. Someone should buy you a cheeseburger, she says. She flags down a waiter and 1 week later you are Julia's boyfriend. Oké, we hebben nu al een relatie. Oké, dat gaat snel. Oké, Oké. Wat is hier zo? De achtergrondmuziek is echt heel erg mooi. Oké. You date for over a year. She drives you absolutely nuts. It's great. Nou, we worden echt gek van haar. Het is heel erg fijn. You move in. You share an apartment near the school with a view of the mountains. You two drink beers out on the deck. You drink beer just about anywhere. Life is good. Leven is goed. Julia wants to get a dog. Julia wil een hond. Nou, oké, prima. There's a scruffy undersized beagle. Julia is in love. She wants to bring it with her to class. There is also an intimidating but gentle-eyed German shepherd. Nothing bad could happen to Julia while walking this dog. It's badass. Oké, optie 1. You pick up the beagle and she names him Bucket. Optie 2. You adopt the shepherd and name him Mayhem. Gewoon om Julia blij te maken, kies ik voor deze. Bucket's a good dog, and a week later you've totally forgotten about the other one. Julia loved him. You love him too. Oké, wij houden van de hond. 1979. 1997. You talk out on the deck. It's summer. 9:30 s'avonds.
and the heat still radiates off of the high desert. What do you think about kids? She asks. Oké, wat denken we over kinderen? Kids? They're not very smart or good at much. I'm saying if you and I have some. A couple little idiots. Oké, ze wil kinderen. That would be pretty good. Of one day. Why rush? Ik heb geen idee waar alles naartoe leidt. Dus, want het op zich... Ja, het klinkt redelijk allemaal hetzelfde. Alleen dit is alleen iets later en dit is nu. Ik ga voor... Deze is lastig. Deze. Ik wil kinderen. In that case, we should probably get married. Oké, ze wil trouwen. Yeah, I would like that, you say. These kids are going to be screwed up enough. It's probably for the best that their parents are hitched. You say she's absolutely right. Ze heeft gelijk. Ja. Oké. Moeten we onze spullen? Hebben we onze spullen al? Blijkbaar. Oké, deze kant moeten we niet op. Oh nee, ik wil er gewoon even kijken. Het ziet er echt heel erg mooi uit, though. Ik vind het echt knap hoe ze dit hebben gedaan. En haar met animaties en alles. 1980. It's a Thursday night, and Julia is 4 hours late. She doesn't call. You're worried and getting angrier by the minute. She walks in after you've gone to bed. Ze komt thuis nadat ik naar bed ben gegaan. She's not quite drunk, but she's clearly been having a fun time. You fight when she gets between the sheets. You get mad. You ignore her. Oké, of we worden boos, of we negeren haar. Ik weet het niet. Wat zou ik doen? Ik heb geen idee. Want zeg maar, ik bedoel, een vrouw mag best wel lol hebben. Alleen, dan moet ze het wel zeggen, vind ik. Alleen, ja, weet je, we negeren haar. Ze mag best wel een leuke avond hebben. You don't touch each other all night. The next day you feel guilty for being so angry and ask her about her evening. She says it was great. You hold onto her tiny pill of resentment. You make some coffee and go to work. Oké, we gaan naar werk. 1981. Julia still likes to draw. She draws plans from her research. She draws all the places you go. She draws you. You pose and flex like He-Man. We poseren. You frolic like a Victoria's Secret model. Deze, absoluut. You look awesome. Dank je. Waar zijn al deze scènes voor? Ik bedoel, het is zo onsamenhangend met het verhaal. Ik bedoel, het is heel erg mooi en alles, maar ik snap niet waar het helemaal voor is. En we gingen door een tak heen, maar oké. Two forks. Fire lookout. (1982) During the summers, you and Julia enjoy walking Bucket at night. We genieten ervan om Bucket uit te laten. 's Nachts. In de avond. There's a festival in town. It brings in folks from faraway places. One of them tries to mug you with a knife. Een van de mensen van ver weg wil ons beroven met een mes. Bucket gets kicked. Bah. Fuck! The dog! Julia yells. She gets flustered and has trouble speaking when she is stressed. You confront the attacker.
Of we jagen hem weg, of we slaan hem in zijn gezicht. Ik zou echt werkelijk geen idee hebben wat... ik denk dat ik deze doe. Your arm gets cut up, but you beat the guy to a pulp. You don't feel very tough. You cry your eyes out before the cops show up. Julia asks to take a different path from that day forward. You say okay. You don't want to go that way either. From then on, you walk by the river. Oké, sinds dan, vanaf nu lopen we bij de rivier. 1984. Plans to have kids get waylaid by work. Want de plannen worden weggelegd door ons werk. Julia gets offered a job at Yale. Yale is in Connecticut, 2,000 miles away. It's a great job, associate department chair. She wants to move. You absolutely do not. Oké, of we overtuigen haar om de baan niet te nemen, of we stemmen ermee in als ze de hele tijd heen en weer gaat. Lastig. Wat zou ik doen? Ik bedoel, het is een goede baan en als ze daar gelukkig van wordt, dan zou ik het gewoon hartstikke aanraden. Alleen, ja, dan kan ik er niet zien. Dus, ik ga deze nemen. Voor haar welzijn. You ask her if she'll commute back and forth. You don't want to move to Connecticut. She says that'll be hard, but she'll do it for you. But she'll do it if you won't move. You tell her not to pass it up if it's what she wants. She agrees. She flies back to Builder 3 times each semester. Oké, we zien er 3 keer per semester. Dat is echt heel weinig. Voor het geval dat niet zo duidelijk was. 1985. Julia is sent home from Yale on paid leave after having an episode. She lost it on a colleague for borrowing books that were important to her research. She didn't remember she had happily loaned them to him just 2 days prior. She was found crying in the stairwell. Ze is gevonden in het trappenhuis. You say that maybe you guys should talk to someone about it. Nou, ik zeg of ik zeg dat ze erover moeten praten. Of you make macaroni and drink wine and try to forget about it. Nou, zelf ben ik niet zo'n persoon die dat zou vergeten, hè? Dus ik ga zeker voor deze. After seeing multiple doctors and having many tests, they are worried that Julia might be suffering from early onset dementia. She's 41. Oké, ze heeft vroege dementie, want ze is 41 al. You both decide to keep it a secret for now. Nou, ik heb geen andere keus, dus... Oké. Oké, dit ben ik blijkbaar. Bucket is getting older. Julia comments that it's kind of nice because he gets in less trouble around the house. A week later, she goes back to the university. 1987. Julia's affliction gets worse. She can't remember things in class. Her research is in shambles. She drives her car to the next town over for no particular reason and has to be brought home by the police. She is devastated. Nou, haar dementie wordt erger. Ze gaat allerlei dingen vergeten, wat ook slecht is voor haar baan. She is sent home on permanent medical leave. Ze wordt ontslagen voor medische redenen. Some days you get the Julia who calls you a dope and your unborn children little idiots. Other days you get a stranger.
Nou, op sommige dagen krijgen we de oude Julia nog, maar op sommige dagen dan is ze gewoon een vreemde. She pulls you into bed to make love. After 5 minutes, she goes into a panic, believing her dad is at the door. Dus veel seks, maar daarna denkt ze dat haar vader is bij de deur. You tell her family. They are crushed and begin to make trips to and from their home in Australia to visit her. For a while, your friends come by with little things to brighten the day. She gets worse, dus het wordt erger. En vrienden komen en familie uit Australië komen. 1988. You spend your days following 1988. You spend your days following Julia around the house. You count the seconds between the 2 weekly visits from Daniel, the nurse. De verpleger komt om de 2 dagen om naar Julia te kijken. He suggests that Julia could live somewhere else. Somewhere with 24-hour care, a home. It sits with you for a couple months. Hij geeft ons de suggestie om Julia naar een verpleeghuis te doen waar ze gewoon de hele tijd hulp kan krijgen. Alleen, ja, wij willen er ook nog gewoon nog zien. En ja, het zal wel goed voor haar zijn. Maar het kost ook wel veel geld. En zeg maar in Amerika moet je daar volgens mij echt geld voor betalen. Zeg maar hier wordt het vergoed en daar volgens mij niet. Dus kijk, of we kunnen er in een verpleeghuis doen of we kunnen het allemaal zelf doen. Ik ga daarvoor, want ik wil er toch wel blijven zien. En zo kan het ook gewoon nog steeds. Dit is echt heel mooi. Maar wat is dit? Kunnen we hierheen? Wacht, ik ga een klein stukje terugkijken. Wat is dit? Het komt allemaal zo... Het is allemaal zo mooi. Oh, we kunnen ook nog inzoomen. Is dit een droom of zo? Ik weet het niet. Oeh, een rendier. Een rendier, hoor mij nou. Een hert. Wauw. It's impossibly hard. The worst is when you get mad at her. Like when she tries to cook her own food. Het is heel erg zwaar en we worden soms boos op haar. Want ze wil ook gewoon zelf koken en alles. Alleen dat kan ze niet. You can't do anything without her. And she can't do anything without you. We kunnen niet zonder haar en we kunnen ook niet. En zij kan ook niet zonder ons. When she goes to sleep, you stay up for a few hours, drinking on the deck, watching baseball in the summer, college basketball in the winter, drinking then too. You start going out after you put her to bed. The first time you do it, you worry about her getting up and walking around when you're gone. Oké, nou, we gaan gewoon even uit om even lol te maken. Alleen, ja, we maken ons zorgen, want je kan ook door het huis heen gaan. En dus of we zetten een stoel voor de deur van haar kamer. Of we geloven het gewoon dat ze heel hard en diep slaapt. En zelf vind ik gewoon de methode van ook met kinderen is dat zo. Een stoel voor de deur vind ik gewoon niet echt kunnen als ouder of als man zijnde. En
dan moeten we het gewoon maar vertrouwen. Ik bedoel, dementerende mensen die slapen altijd best wel heel erg diep. Dus vandaar. You go to the same bar at the boring end of Pearl Street. It's nice there. Oh, over time, you tell Sheila, the bartender, everything. It's a huge weight off. You're home and in bed by 1 a.m. A couple of nights a week. Oké, we gaan naar dezelfde bar. Iedere avond, een paar keer per week. En we vertellen Sheila, de barvrouw, alles. En dat lucht heel erg op. En we zijn altijd thuis om 1 uur 's nachts. You look forward to those nights. We verheugen wel op ons, op zulke soort nachten. 1989. One night you are stopped at the DUI checkpoint. You blow a point 10 and are taken to jail for the night. You consider trying to hide it, but you tell your sister-in-law Susan. Oké, volgens mij zijn we nu een joint aan het roken of zo? Ik heb geen idee, maar we zijn iets aan het roken volgens mij. En we worden opgepakt. En, ehm, en we willen het verbergen, maar we vertellen het onze zwager. Ik weet niet, sister-in-law, volgens mij is het zwager, maar ik weet niet zeker. Julia's parents take the next plane from Australia. They can't believe the state your house is in. Then they tell you Julia is coming to live with them. You don't argue. You say you'll visit soon. A few weeks go by. Dus Julia's ouders die komen naar Amerika en komen er eigenlijk gewoon ophalen. En Julia gaat weer bij haar ouders wonen. En ja, we vinden het niet zo erg, want we kunnen het zelf ook niet meer aan. En alleen dat is wel heel erg jammer natuurlijk, want ja, zo gaat je leven natuurlijk ook heel erg slecht voorbij. Heel erg langzaam en op een minder leuke manier voorbij. Summer is coming and you see an ad in the paper for a job. Oké, de zomer komt eraan en we zien een advertentie voor een baan. You take it. We nemen hem. En daar ga ik het voor nu eventjes bij laten, voordat het verhaal nog verder gaat. Het verhaal is heel erg, ja, een beetje triest vind ik. Maar het komt wel heel hard binnen en ik vind het wel heel erg mooi. Ja, ik bedoel, deze gameplay was waarschijnlijk nog niet zo erg boeiend of zo. Alleen, we moeten onze weg gewoon nog even vinden. En voor de rest is de gameplay die ik tot nu toe gezien heb heel erg mooi. En alles is heel erg mooi en ja, alleen de gameplay, zeg maar, de stukjes die we moesten lopen. Het klopt nog niet helemaal, maar dat komt nog wel, denk ik. Dus we gaan het zien en ik zie jullie weer in de volgende gameplay van Firewatch en waarschijnlijk ook van Rise of the Tomb Raider. Daar ga ik ook weer verder mee. Dus in ieder geval, het wordt leuk. Dus tot de volgende keer.